Welkom dames en heren, het is de season readings voor de Kreeft. De season readings voor de Kreeft begin om juni 21, dat is de dag van zomer. De beginning van zomer 2026. Oké, dames en heren, geen nieuwe start. Voor een steerman en zijn collega en vrienden. Dit is in de week van de 21 tot en met 28 juni. Mensen is nou van op de hoogte wat de steermaker Stenbokman heeft gedaan. Mensen hebben inzicht over een steermaker Stenbokman en wat hij en zijn vrienden of kennis doet, oké? Dus we zien emotie, er is heel veel emotie en deze man en zijn zakelijke partner of deze man en zijn familie en vrienden, mensen is nou van op de hoogte wat deze man doet en hoe deze man geld uitbetaalde aan mensen. Dus mensen nou recognize dat de steermaker Stenbokman het geld uitbetalen aan een water- en weeskol of tweeling. Oké, mensen recognize dat a group of mensen creëert some sort of a manier om geld bij te komen, oké? Some sort of a contractual overeenkomst komt tot een eind. Omdat mensen is nou van op de hoogte over een situatie, oké? Oké, in de tweede week van de 29 tot de 5, mensen recognize dat geld was uitbetaalde. Mensen in authority is niet mee eens. Mensen in authority is nou van op de hoogte en krijgt inzicht van wat is gebeurd. Nou, we zien de energie van de droven. Dat betekent dat de Kreeft heeft geld gevangen. Wat was niet voor ze. Oké? Mensen recognize dat mensen hebben some sort of een manier om geld bij te komen. Door fraudulent dingen te doen. Oké? En het is nou boven water gekomen. Dus in de week van de 6 tot de 12, mensen is nou van op de hoogte. Mensen krijgen inzicht in some sort of a collaboration with a Kreeft, a Leo, a vispersoon. Oké, hoe mensen komen aan geld. Dus het is zoiets als a group of mensen hebben some sort of a manier hoe die komen aan geld. Oké, dus het is niet belasting te betalen, dat soort van situatie. En het is zoiets als de Belastingdienst is nou achtergekomen hoe mensen proberen ze belasting niet te betalen. En hoe zijn de mensen die helpen de mensen om dat om te doen. Dus there is some sort of a issue, some sort of a problem, omdat een bepaalde groep mensen is nou bekijker. Oké. En het is zoiets als deze mensen rijden grote dikke wagen, dat soort van dingen. Maar ja, ze zijn achter in ze betalen van zijn belasting, dat soort van situatie. En de vierde week, de week van de 13 tot de 19, mensen nou recognize iets. En ik zie dat een water- en weeskol of tweeling persoon heeft some soort van gesprek met een boodschapman. En deze twee mensen zitten echt met some sort of discussie, communicatie met de boss of supervisor of some sort of a bedrijf. En deze boss of supervisor gaf de blame aan een steermaker of standboard person. En dames en heren, ik heb altijd mensen geadviseerd
Laat altijd je boss, as you work in a financial afdeling, laat altijd je boss maken de beslissing wat moet betalen, wanneer en waar. Omdat deze manager is een leugenaar. Deze manager gaf alle work aan een steermaker of standboard person. En nu deze person zit de blame om te geven. Maar dames en heren, als er is geen geld op een rekening, kosten kan niet betalen, oké? Als jij gaat besluiten geld uit of een bedrijf aan je privé even gaan zetten en niet in de bedrijf en niet de bedrijf kosten om te betalen, heeft niks mee te maken met de medewerker. Oké? Want als wat geld binnenkomen en je adviseert je medewerker, want je medewerker kan geen betaling doen zonder de toestemming van jou. Oké? Dus deze persoon is gewoon een pathological leugenaar. En mensen nou gaat even recognize dat, hey, je gaf de blame aan de mevrouw, maar was daar geld op de rekening? Was daar geld op de rekening en je vertelt haar wat ze moeten betalen en ze heeft niet betalen. Dus mensen nou recognize dat deze man is een leugenaar. Deze man gaf de beslissing en alles aan de steermaker of standboard person, maar op de bepaalde momenten, wanneer er zijn onderkosten in het bedrijf dat moeten betalen, deze man neemt zijn geld voor zijn privé verbruik. Dus, dames en heren, hoe kan je betalen de kosten van het bedrijf op tijd als deze man gaat zijn privé houden en neemt het als privélening, oké? Dus er is een situatie dat is aan de gang en mensen nou recognize dat deze man spreekt de waarheid niet. Mensen nou recognize dat deze man gaf zoiets als de schuld aan zijn medewerker, dat is een Taurus, Virgo, Capricorn, dat zij hebben niet betalen, maar niet had gezien dat er was geen geld op de rekening, oké? Dus deze man zit te praten, oh, diegene heeft niet betalen, maar dames en heren, je kan praten dat is niet betalen, maar als de medewerker gaat tegen jou zeggen, luister, we hebben heel veel kosten voor de zaken eerst te betalen, en jij besluit dat geld op te nemen voor je privé, dan de medewerker heeft geen beslissing over het, want jij bent de CEO van het bedrijf en jij bent degene dat maakt de beslissing wat te betalen en wat niet te betalen. Dus nu mensen gaan recognize, nee. Het is niet de coworker problemen. De coworker krijgt directie van jou om wat te betalen en wat niet te betalen. Als er is geld op de rekening, de kosten kunnen worden betaald. En mensen gaan recognize, nee, er is geen geld op de rekening. Dus wat hij deed, hij wil zichzelf hier even weghalen, gaf de schuld, omdat je ziet dat hij blame de steermaker of standboard person, dat door haar is de dingen niet op tijd betalen. Dat is niet waar, er is geen geld op de rekening, dames en heren. Als er is geld op de rekening, dan dingen zijn automatisch gaat betalen. Dus mensen gaan nou recognize, nee, deze persoon spreekt de waarheid niet, want deze persoon, mensen gaat echt, want je ziet, de energy of Venus is niet in Waterman. Venus is niet in Waterman, omdat een authority figure recognize dat de Waterman person spreekt de waarheid niet. Een authoritarian persoon is nou van op de hoogte, dat is niet waar, omdat er is iemand dat wil een aarde mensen de schuld geven. En aarde mensen is zoiets als, je kan altijd de schuld aan mij geven, maar als er is geen geld in een rekening, hoe kan het een rekening even gaan betalen? Weet je? Dus whoever deze person is, deze manager, deze supervisor, die nou recognize dat deze person spreekt de waarheid niet. En there's een Ramley of boodschappenman dat heeft some sort of een gesprek met deze man, want deze Ramley of boodschappenman besluit om niet verder te gaan. Deze Ramley of boodschappenman is nou van op de hoogte dat deze man is geen goede zakenman. Deze man gaat zijn schuld even geven aan een medewerker. Een medewerker beslist niet als iets wordt betaald of iets wordt betaald. Dus mensen nou recognize dat, hey, a collaboration of a working collaboration, the manager spreekt de waarheid niet. Omdat de manager probeert die
steermaker of steenbok onder de bos te gooien. En deze vrouw is zoiets zegt, ja, je kan mij niet aan de bos gooien. Als er is geld, dan ga ik de rekening allemaal betalen. Dat was geen geld om de rekening te betalen. Dus je kan alle schuld in de wereld even geven. Maar als er is geld en de rekening is niet betalen, dan wel. Maar dat was geen geld op de rekening, oké? Dus mensen nou recognize dat deze man wil gewoon niet de verantwoordelijkheid even opnemen. En probeert zijn verantwoordelijkheid aan zijn baas. Want hij neemt gewoon de geld uit het bedrijf om voor zijn privé verbruik. Dus deze Ramley of boodschap person is, dat is niet, die medewerker problemen. Het is jouw zaak. Jij weet dat deze dingen moeten betalen. Jij moet zorgen dat het is betalen en is op tijd betalen. Dat heeft niks mee te maken met de medewerker. Jij kan het ook zelf betalen. Dus ja, deze man en deze person creëert some sort of a chaos en vertel, oh, medewerker betaalt niet op tijd. En luister, dames en heren, iedere week in een bedrijf een lijst van betalen is gerund. Als er is geen geld, dan kan het niet worden betaald. Het heeft niks mee te maken met de medewerker, dat de medewerker zijn werk niet goed doen. De medewerker heeft de manager geadviseerd, hey, dit moet betalen, dat moet betalen. En hij kiest om de geld uit te nemen voor zijn privé. Heeft niks mee te maken met de medewerker, dames en heren. De medewerker heeft zijn werk wel goed gedaan. Dus mensen nou recognize dat whoever deze person is, oké? Het is zo het zegt, deze man wil niet zijn verantwoordelijkheid opstappen voor zijn verantwoordelijkheid. En een medewerker zit dan te zeggen, nee, ik ga niet jouw problemen even op aan mij even gaan nemen. Want je weet dat de kosten zijn hier. En ik vertel je over de kosten, maar je kiest om iets anders te doen. En dames en heren, u als een medewerker kan niks anders doen. Omdat je is niet je bedrijf en je run het bedrijf niet. Je laat de manager doen wat hij wil. Namaste.